Ticket Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Valentine Theater Show! Op vrijdag 14 februari organiseert Roosevelt Counseling Entertainment Theater Show. Sweetie Lobitori, cabaretier Michael Roosevelt, relatiecoach en seksuoloog Sko Skroder, bekend van Den Boy Fubakajari. Muziek door DJ Vincent. Locatie, Wie Eetgekerkie. Tijd 8 uur tot 11:30 's avonds. Haal je tickets bij Eetcafé De Draver of Ricardo Eetcafé. Valentine Theater Show in Wie Eetgekerkie. Kromme Hoekstraat 136 1104 AK Amsterdam Zuidoost. Vrijdag 14 februari. Check it out. That is the Africa beauty. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Maken. Allemaal, zo roeien met je korja. En mag ik weer bijna aan de hoek in de lucht zien. We gaan dansen, we gaan flink bewegen. Allemaal, iedereen. En nog, allemaal. Kijkers, ik ben vandaag de TSB Kommerwijnen Tamaridjo, waar de Partijlenhoer een braderie heeft tevens massameeting met de PL'ers. En we zien dus een enorme drukte, we zien verschillende attracties ook hier. En ook de clown daar met de kinderen bezig zijn. Dus nog momenteel gaande en de sprekers komen dus als gevolg vanaf 7 uur.
We gaan in 1, 2. Iedereen, zo. Zoals we zien is hier van alles te vinden en nog wat. We hebben daar kleding, verschillende soorten gerechten, barbecue, ook ventilatoren te vinden op deze braderie. Ook huisklokken, van alles, plantjes, ook groenten. En we hebben zo meteen de sprekers zoals de heer Somoharjo en de heer Bronto. Ook zal er zo meteen Jarankepang gehouden worden. En dan gaan we gelijk de Brazilianen bewijzen naartoe van beginnen met de relaties allemaal zo met die handen, iedereen, kom maar. Iedereen. Allemaal. En nu met 2 jaar zwaaien, kom maar iedereen, we gaan zwaaien. We gaan die derde doen. In 3, in 2, in 3, 2, allemaal, hè. Iedereen, iedereen. Op de huishoudelijke artikelen. Mensen ontdraaien. Niemand meer. Niemand meer. Kan het draaien. Mensen willen weer draaien. De massa afkomen kapot afstappen. Wie durft? Wie durft op het akkoord? Niemand? Niemand? Oké, mijn mensen. Close your bed and you look in man. Mensen, handen af van de tafel. Ja? Nummer 26.
Kijkers, het wordt nog steeds drukker en drukker. Er komen ook bussen vanuit verschillende resorten, districten. Om deze braderie ook mee te maken en ook de massameeting bij te wonen. Abang Alaika, waris mama Alaika, Alaika Sungar mama. Alaika is bij mij, dus mama van Alaika komt u Alaika halen, alsjeblieft. Check.
Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Una de Westra Namang Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati.